The broadcast is now starting. All attendees are in listen-only mode. Een bijzonder goedemiddag en welkom bij de webinar over onze belevenissen in New York tijdens de Real Estate Connect. Nou ja, je hoort het, we zijn begonnen en hier in Groningen gaat het luchtalarm af. Dus hartstikke mooi. Mijn naam is Boris Gehenio. Vandaag presenteer ik samen met Arjan Terpstra dit webinar. Arjan, volgens mij, ik hoorde je al, maar heb jij goed geluid? Ik heb prima geluid, Boris. Kun je me goed verstaan? Ik ook en volgens mij iedereen anders ook, dus het komt helemaal goed. Allereerst kort wat huisregeltjes. En als het goed is, heeft iedereen nu beeld. Rechts van uw scherm, als het goed is, kunt u uw hand opsteken. Als u uw hand opsteekt, dan gaan wij digitaal bij u komen en kijken wat er aan de hand is en proberen u te helpen. Daarnaast het vierkantje, zoals u dat hier ziet, klik dat aan en u kunt een vraag stellen. Wij zullen die zo snel mogelijk proberen te beantwoorden. Ik moet ook zeggen, het is niet alleen ik en Arjan die vandaag presenteren, maar we hebben ook Anton en Sjors die aan de ene kant het Twitterkanaal en aan de andere kant de vragen voor u gaan beantwoorden. De hashtag voor vandaag is BYOC, wat staat voor Bring Your Own Coffee. En ik hoop dat iedereen een lekker bakkie heeft. Ik wel. Dank Theresia daar nog voor. Wat gaan wij vandaag bespreken? Allereerst The Cottage Economy, Storytelling. Deze twee zal ik voor mijn rekening nemen. Daarna delen, mobile advertising, wat gaat gebeuren door Arjan. En als laatste uw vragen. En Arjan, wat vinden we het meest belangrijke voor vandaag? Nou, ik zou het echt geweldig vinden als we veel vragen krijgen. Niet zozeer dat wij onduidelijk zijn geweest. Maar ik hoop dat velen van u de videoverslagen van ons gezien hebben. En misschien dan wel het idee hebben gehad van, hey, leuk dat die jongens dat vertellen, maar hoe zit het nou hiermee? Hoe kunnen we het naar Nederland vertalen? Dus ik wil ook echt graag iedereen uitnodigen zijn vragen te stellen gedurende dit webinar. En met de knop die Boris net aangaf. En ja. We willen aan het eind zoveel mogelijk vragen beantwoorden. We willen het graag zo interactief mogelijk hebben. Dat kan ook mooi met zo'n webinar. Dus. Ja, dat klopt. Sterker nog, laten wij het goede voorbeeld geven. En als ik hier op het knopje launch druk, de eerste vraag is voor jullie. Wie van jullie heeft één of meerdere natuurlijk videoverslagen gezien van het geheel wat wij hebben beleefd en gedaan tijdens de Real Estate Connect? Ah, ja, kijk, ik zie hier dus wat er gebeurt. Ik ga vandaag ook, ik hou nog even de vragen open, want ik zie 85% van jullie heeft al geantwoord. Die laatste 15% zou helemaal fantastisch zijn. We zitten nu op 91%. Ik lijk wel een veilingmeester, joh. Eenmaal, andermaal. Ja, eenmaal, andermaal. Ik heb nog 15 seconden voor die laatste 9%. En dan ga ik vandaag ook een nieuwe feature uitproberen, Arjan. Dat hebben we nog nooit eerder gedaan. Maar als het goed is, kan ik ook de dingen publiceren. Ik weet niet wat er gebeurt als er rook uit uw computer komt. Het spijt me. Goed. 96% van jullie heeft geantwoord. Deze is closed. En als het goed is. Ja. Als het goed is, zien jullie nu de antwoorden. Een groot aantal hebben de video's nog niet gezien. Wij zullen na de webinar u de link mailen. Ze zijn gelukkig wel al vaak bekeken. Ik geloof dat we zo langzamerhand tegen de 2000 keer aan zitten, Arjan. Dus daar ben ik in ieder geval heel blij mee. Goed, dan gaan we verder. Allereerst The Cottage Economy. Tijdens de opening van de Real Estate Connect gaf Brad Inman, de organisator, een indrukwekkende speech, vond ik, over The Cottage Economy. En ook een economie die weer draait om individueel entrepreneurship, waarbij vakmanschap
en service gecombineerd wordt met technologie, om zodoende outstanding products en services te leveren, zoals mijn vriend Brad zei. Want volgens mij, en dat sprak in ieder geval uit de presentatie van Brad, zijn we wel klaar met de grote instituties, de machteloze politiek, graaiende directieteams, en we zijn ziek van massaproducties en nationale merken die ons iets anders voorspiegelen dan wat zij uiteindelijk leveren. Hier in Nederland denk ik dat er een aantal voorbeelden, nou ja, de NS is op dit moment heel sprekend, pensioenen, banken, het Buma stemra ook zo'n mooie. En toevallig zag ik vandaag, Arjan, ken jij die nieuwe reclame van A Brand New Day is dat, geloof ik. Heb je die toevallig gezien? Nee, die heb ik nog even gemist. Ja. Nou, ik heb hem vanochtend voor het eerst gezien. Daarbij gaat Harry Slinger met het nummer Je loog tegen mij alsof ik een kind was, reizen met een auto. Voor de gebouwen van Aegon en Real en al die andere pensioenfondsen. Om eigenlijk, ja, zij tonen aan, we're mad as hell. And we're not gonna take this anymore. Dus dat vond ik wel mooi dat op dit moment ook mooi terugkwam. Maar wat bleek te leven, vooral onder de Amerikanen, is dat small is weer beautiful. Want via internet kunnen er weer hoogwaardige individuele diensten geleverd worden zonder de middleman. Want de middleman levert geen relevante diensten en kost alleen maar geld in de ogen van Brad. In plaats daarvan is er een enorme groei van kleine, compacte en gespecialiseerde bedrijfjes en bedrijven. Deze bedrijven hebben geen last van een verstikkende tussenlaag, het middelmanagement, welke transparante communicatie met de klanten vaak tegenhoudt vanwege een eigen agenda en of om zichzelf belangrijk te maken. Deze kleine bedrijven en entrepreneurs kunnen namelijk weer precies maken wat jij als klant wilt. En dat werd heel belangrijk gevonden in Amerika. Wat zij ook aanhaalde was de website Etsy.com. Een site waar gewoon kleine bedrijven en ondernemers hun persoonlijke diensten en vakmanschap weer kunnen aanbieden. Ga daar eens op kijken, Etsy.com. We zullen sowieso en de presentatie en links mailen we sowieso nog naar iedereen. Dus doe dat niet nu, maar dat kun je dadelijk nog doen. Wat wel leuk is, toevallig kende ik Etsy van een paar jaar terug, omdat een van mijn ex-werknemers, werknemsters, die had daar een waanzinnig florerend webshopje op, waar ze gewoon kleine individuele handcrafted poppetjes en zo maakten. En dat liep als een trein. Ga er eens op kijken. En in de voorbereiding van dit webinar zag ik dat er een heleboel mooie Valentijnskaarten aangeboden worden. En dan heb je gewoon echt mooie custom-made Valentijnskaarten. Dus doe er je voordeel mee. Waar het op neerkomt is, denk lokaal, denk kwaliteit en denk vooral efficiënt. Nou ja, dit webinar is misschien wel een mooi voorbeeld van efficiënt denken. Het is dus niet meer nodig om uren in de auto te zitten om met je collega's of met ons te spreken. Let daarbij ook bijvoorbeeld op, en denk er eens over na, dat het ook misschien niet meer zo vaak nodig is om een zaaltje af te huren als je geïnteresseerd in bijvoorbeeld een nieuwbouwproject wilt spreken of wil interesseren voor het project. We hebben nu een aantal webinars gedaan en ik voor nieuwbouwprojecten samen met onder andere Slokker vastgoed en Occo projecten in Eindhoven. En nou ja, ik kan eigenlijk niks anders zeggen dan dat wel grote successen waren en dat ik versteld stond van het aantal mensen dat daaraan deelneemt en ook gedurende de hele zit aandachtig blijft luisteren. Plus de feedback die je daar nog eens een keer op krijgt. Essentieel in deze cottage economy zijn dat je vooral open kanalen moet creëren voor de feedback, zodat je jezelf in staat stelt om de juiste kwaliteit en service te leveren welke de klanten van je verwachten. En dat je kunt alleen maar die service leveren als je weet wat er van je verwacht wordt. Ik zie er gelukkig al steeds meer voorbeelden van, in vooral de nieuwbouwbranche. Natuurlijk de communities van AM, wat bijna 10 jaar al een groot succes is. Maar ook in de laatste tijd een ongelooflijke groei van fanpages van nieuwbouwprojecten op Facebook. Plus gewoon corporate communication via Facebook.
Het is, nou ja, je ziet hier twee voorbeelden, Heijmans en Bouwfonds. Er zullen vast nog wel veel meer zijn. En ik denk dat de volgende stap is, en wij als Fundament samen met Nicky hebben daar al een grote voorsprong in opgebouwd. In de zin dat we nu ook al het nieuwbouwaanbod dat op Nicky staat, daarvan kunnen wij automatisch pagina's of in ieder geval Facebook presence creëren. En nou, ik denk over een week of twee komen we met iets helemaal nieuws waarvan we denken van nou, dat is dusdanig revolutionair. Daar gooi je nog een aparte webinar tegen. En deze zal eind van de week aangekondigd worden. Zo stay tuned, want dat wordt echt waanzinnig leuk. Een mooi voorbeeld dat ook aangehaald werd in Amerika, ook om weer dat echte en directe te laten zien, waarbij de macht van de individu weer voorop staat, is Louis C.K. Misschien voor een groot aantal van jullie, wie is Louis? Louis is een stand-up comedian. En wat heeft Louis gedaan? Louis heeft op een gegeven moment besloten van weet je wat, ik ga mijn eigen stand-up comedy show, ik ga het laten tapen, ik produceer dat en ik gooi het zelf online tegen het luttele bedrag van $5. Nou, Louis had geen grote bedrijven nodig om de marketing en weet ik veel wat allemaal voor hem te gaan regelen, zijn video's en al te beschermen, want hij zei gewoon ik bescherm die video's niet. Als men ze op BitTorrent of Pirate Bay of weet ik of mega upload gaat zetten, ze doen maar. En wat bleek, juist doordat hij het zelf online heeft gezet, en vonden mensen het belangrijk om te zeggen, nou, als iemand dat zelf doet, ik wil wel $5 daarvoor betalen. Zo had Louis in 12 dagen tijd meer dan $1 miljoen opgezet. Nee, je ziet ook, Louis heeft dat zelf gepubliceerd op zijn website. Nou ja, $1.6.996. Maar minus de kosten van de productie was alles voor Louis. En daar werd Louis heel blij van. En het bleek ook dat er geen misbruik gemaakt werd. Want ja, $5 vond men een redelijke prijs en betaalde dat zonder het verder te gaan verspreiden. Ook dit is een vorm van hyperlocal of hypersubject. En waar het voornamelijk ook tijdens de Real Estate Connect over ging, was hyperlocal. En wat houdt dat hyperlocal nou eigenlijk precies in? Er is geen spoorboekje over te geven wat hyperlocal. Ik zie dat mijn scherm een beetje knippert. Ik hoop dat iedereen nu goed beeld heeft. Gaat goed. Dankjewel. Er is, zoals ik zei, geen one best way. Tijdens de Real Estate Connect hebben we de eer gehad om met Matthew Shadbolt te praten. En Arjan, hij heeft ongeveer de status van rockster daar, hè? Ja, inmiddels wel. Hij werd er zelf wel een beetje verlegen van, maar hij wordt als een grote held gezien, absoluut. Ja, de grote held. The brightest mind in real estate in de VS werd hij genoemd. En het mooie is, Matthew heeft ook in Nederland gewerkt en gestudeerd in Maastricht. Dus er is een sterke link met Nederland en daar zijn we heel blij mee. Want daardoor hadden we ook makkelijk toegang tot Matthew. Wat heeft hij nou gedaan? Hij heeft samen met de Corcoran Groep, waar hij werkt, in de afgelopen 3 jaar echt baanbrekend werk gedaan. En dat ziet ook de hele industrie in de VS. De basis voor wat zij gebruiken in een social strategy is het besef dat het vooral gaat om wat er buiten de vier muren van het gebouw of huis gebeurt. En vooral, hoe voelt het om ergens te wonen en te leven? In zijn woorden hyperlocal, hypersocial en hypersubject. Alle informatie die de Corcoran post probeert daar antwoord op te geven hoe dat voelt. En daarbij, wat hij zegt, daarbij moet je wel goed kijken naar het specifieke DNA van het kanaal wat je gebruikt. Twitter wordt veel meer gebruikt als customer service. Facebook wordt veel meer gezien als waar je al het relevante nieuws kunt bekijken. En het laatste wat ze nu... Het laatste waar ze nu heel veel mee bezig zijn is Pinterest. En in Nederland is het nog niet zo bekend als in Amerika, maar Pinterest wordt
echt gezien als the next big thing. In feite is het een soort scrapbook, maar dan in beelden. Als ik het hier naar Groningen zou vertalen, dan zouden we een pinboard van Groningers of van Groninger kroegen, keukens, restaurants, wat dan ook, alles wat belangrijk is om meerwaarde te bieden richting de consument, om te laten zien hoe is het om hier te wonen. En wat je hier in beeld ziet zijn allemaal zaken die met New York te maken hebben. Dit is de Pinterest van de Corcoran groep. Essentieel in alles wat met hyperlocal, subject en social te maken heeft in de strategie van de Corcoran groep is vooral de impliciete kennis van hun makelaars, van hunzelf en de omgeving, al die impliciete kennis expliciet te maken. En daarbij moet je vooral onthouden dat je aanwezig moet zijn daar waar de mensen je nodig hebben. Een recensie op Twitter is leuk, maar dat is een momentopname en is en kan misschien meer dan als een tip gelden op dat moment. Soms is het dus beter om te kijken van, nou ja, misschien moet ik voor bepaalde informatie bijvoorbeeld een Foursquare gebruiken. Want wil je meerwaarde toevoegen, dan kun je bijvoorbeeld via Foursquare een bepaald bedrijf aanraden of een restaurant. Een tip geven, joh, bestel vooral dat of bestel vooral of zeg dit. En op dat moment bied je meerwaarde op het moment dat mensen je nodig hebben, namelijk als ze er zijn. En zo zul je als merk vertrouwd worden en relevant worden op het moment dat jouw dienstverlening gewenst is. Wat hij ook zei, en dat vond ik wel frappant, social media gaat dus niet direct zorgen voor leads en verkopen. Social media, of eigenlijk internet en het communiceren en verbindingen maken via social media, CQ internet, gaat zorgen dat op het moment dat jouw dienstverlening gewenst is, je vooral terug gaat komen in de zoekresultaten. En helemaal nu, in een tijd waarbij zoekresultaten aangevuld wordt met een vorm van social search. Het zal jullie vast bekend zijn dat op momenten dat je nu googelt, je steeds vaker foto's ziet van mensen die je kent en die ook een verbinding hebben met dat zoekresultaat. Daarom zullen zoekresultaten steeds meer in een sociale context gepresenteerd worden. En wil je daar echt een kei in worden, dan moet je vooral ook verhalen gaan vertellen. En verhalen, die vormen eigenlijk de basis van communities of gemeenschappen, families en herinneringen. En verhalen, zo zag Matthew dat, en ik ben het daar eigenlijk helemaal met hem eens, is de lijm tussen mensen. En die verhalen moeten vooral heel goed deelbaar zijn, waardoor je zogenoemde engagement kunt creëren. Namelijk, als jij een verhaal vertelt online en anderen gaan dat delen, ja, dan gaat je verhaal resoneren en zal ook steeds vaker terugkomen in zoekresultaten, waardoor jouw merk relevanter wordt. Ik hoop dat ik heel kort heb kunnen aangeven wat daar ongeveer allemaal gebeurd is. Kijk vooral ook naar onze video's. Ik wil iedereen veel succes wensen met hun verhalen. En als wij hierin iets kunnen betekenen, laat het dan weten. En experimenteer vooral met Twitter, met Foursquare, met Facebook, met bloggen. Get into Pinterest. We hebben nog wat uitnodigingen die we kunnen gaan versturen. Want het is, volgens mij kun je er pas op als je weer uitgenodigd wordt door iemand anders. En ja, natuurlijk hebben wij een Pinterest board. En vergeet vooral Google Plus niet. Google Plus werd ook in de VS gezien als the next big thing. Maar vooral have fun. Probeer het. Er is geen best way om dit te doen, behalve je eigen manier. Ik ga zo overschakelen naar Arjan. Ik wil trouwens nog één ding onder jullie aandacht brengen. Het is een nieuw initiatief wat wij met een ex-werknemer van Fundament hebben gelanceerd. Dat is care.nu. Zeer relevant.
Kijk er eens naar en ja, lever services en deel met ons mee. Alvorens ik naar Arjen ga overschakelen, wil ik jullie nog wel even één vraag stellen, want dat kwam eigenlijk heel sterk terug in Amerika. Mobile en tablets. Arjen gaat jullie dadelijk daar meer over vertellen. Allereerst een vraag onze zijde. Zijn jullie eigenlijk al bezig met mobile? Zo. Nou, bijna 80% van jullie heeft iets ingevuld. Ik zal zo even de resultaten delen. 10%, 9% weet het nog niet. Althans, of ze bezig of er een mobiele versie van hun website is. Nog even een paar seconden. Ik hoop weer dat we die 96% halen. We zitten nu op 81%, dus als je nog niks hebt ingevuld, come on down. Goed, deze poll wordt gesloten. Bij deze ook even delen van de resultaten. Daar ziet u ze. En ik ga hier alles klaarmaken om over te gaan naar... Ik ben er klaar voor, Boris. Ik ben er klaar voor. Ik zie de techniek nog niet helemaal. En... bij deze, als het goed is. Als het goed is, moet jij nu een go hebben, klopt dat? Even kijken, show my screen. En ik doe hide. Ja, nou kan ik hem aanzetten. Daar gaat hij. Ja, de techniek staat weer voor niks. Arjan, take it away. Ja, dankjewel Boris. Nou ja, wat jij ook hebt gehad, hè, we hebben ongetwijfeld, we hebben zoveel informatie gekregen in die periode dat we nu nog eigenlijk aan het verwerken zijn. Maar langzamerhand wordt wel duidelijk wat de juweeltjes van die sessie waren, van die bijeenkomst, het congres waren. En een van die juweeltjes vond ik absoluut de presentatie van Brian Brett. Brian Brett werkt voor de New York Times. En hij is ook daar Managing Director Customer Research bij de New York Times. En hij werkte ook voor het magazine Wired. Dat is meer zo'n technology magazine. En wat Brett heeft gedaan, hij heeft met zijn team onderzoek gedaan naar de psychologie van delen. Van waarom willen mensen nou uiteindelijk iets delen via sociale media? Waarom doe je dat nu? Om uiteindelijk eens dat in kaart te gaan brengen. En daar komt hij meteen met een aantal top 5's en een heel mooi aantal cijfers die hij daar presenteerde. Maar voordat ik daarop inga, laat ik jullie dit schermpje zien. En je ziet daar rechtsboven een Evernote logo staan. Dit is even een onderdeel van wat ik tijdens de presentatie van Brett opgeschreven heb op mijn tablet met Evernote. Ik vertel dadelijk wat meer over Evernote, want dat werd er ook naar voren gebracht. En Boris heeft natuurlijk nog een interview gedaan met Phil Libben van Evernote. Maar dit zijn mijn notities die jullie hier zien. Ja, de psychologie van delen. Waarom delen mensen? Nou, de eerste 5 cijfers die daar staan, daarbovenaan, zijn de 5 redenen waarom mensen dat doen. Nou, de eerste reden is, en het belangrijkste ook, mensen willen graag waarde hebben en ze willen gewoon lol hebben. Er moet leuk waarde toevoegen en het moet entertaining zijn. Dat is een van de belangrijkste onderdelen uit het onderzoek. Wat trouwens ook online is uitgevoerd en ik meende onder een kleine 40.000 mensen. De tweede reden waarom mensen delen is om te vertellen wie ze zijn. Een stukje personal marketing. En dan klinkt dat misschien wat vies tussen aanhalingstekens, maar dat is het ook gewoon. Je market jezelf. Het blijkt uit het onderzoek ook dat mensen heel bewust bezig zijn met wat ze wel en wat ze niet delen online, hè, bijvoorbeeld op Facebook. En tegelijkertijd willen ze ook validatie geven van wie ze zijn. Van kijk, ik ben inderdaad die leuke persoon. Ik ben inderdaad hier geweest. Kijk mijn foto. Ik heb inderdaad hier een check-in gedaan. De derde reden is dat mensen graag hun netwerken willen onderhouden.
en ook netwerken bouwen. Een groot deel van de mensen heeft ook eigenlijk vrienden ontmoet via die sociale netwerken. Nou, dat is dan natuurlijk geen verrassing. Maar goed om dat in het onderzoek ook nog eens een keer te zien. En dat is ook nummer 3 van de redenen om online te delen. En nummer 4 is een wat meer sociologische. Het is ook een stukje self-fulfillment. Laten zien wie je bent ook aan jezelf. Invulling geven aan wie je bent, aan je identiteit. En de 5e reden is, en dat is natuurlijk ook commercieel gezien aantrekkelijk om te weten, is get the word out about causes and brands. Wat zijn causes? Dat zijn bijvoorbeeld goede doelen. En laat zien dat je ergens achter staat, dat je ergens in mee wil werken, dat er ergens aan gewerkt moet worden, dat er iets moet zijn. En als je een merk hebt waar je fan van bent, dan deel je dat ook via de sociale media. Waarom deel je dat online? Dus die 5 redenen zijn eigenlijk de belangrijkste redenen. En waarom is het nou interessant om te weten? Omdat je daar natuurlijk ook op in kunt haken en ook beter kunt begrijpen waarom mensen iets doen online. Nou, de tips die hij daar meteen mij geeft, Brian Brett, is van hoe laat je dan content delen, hoe kun je dat efficiënt doen? Nou, in eerste plaats is het zo, consumenten willen graag content delen en niet je boodschap. En dat is meteen al een hele belangrijke tip. De boodschap is dan bijvoorbeeld nu bij ons een stukje korting. Nee, dat willen ze niet delen, dat willen ze wel delen, het verhaal wat je vertelt. Storytelling, waar Boris het ook over had, wat zit erachter? Het bedrijf, wat is het leuk wat er gebeurd is. En waarom deel je een leuke video die gaat over de plakken van pleisters op knieën van kinderen. Hè? Als je een zorgverzekeraar bent, waarom deel je dat wel? En waarom deel je niet de boodschap van, joh, nu hebben wij 10% korting op onze zorgverzekering. Nou, omdat het gewoon leuk is om content te delen, dat doen mensen. En dat moet je dus ook vooral doen. Nummer 2 is dat vertrouwen absoluut essentieel is. Ook wat Boris net aangaf, grote merken worden eigenlijk steeds minder vertrouwd. En het vertrouwen is ook essentieel voor het delen, want je geeft een stukje van je eigen identiteit aan dat bedrijf wat ook iets gedeeld heeft. Dus je deelt iets van Coca-Cola, ja, dan moet Coca-Cola wel een goede reputatie hebben, anders ga je af binnen je netwerk of leid je persoonlijk afbreuk. Dan heel belangrijk voor het delen van informatie, van hou het gewoon simpel. Dan wordt het dus niet ingekort. Of door de techniek, omdat er maar zoveel tekens in kunnen. Of door mensen die zelf zeggen, ik haal er wat tussenuit. En kort en simpel de boodschappen doen is goed. Beter om een boodschap misschien in 3 keer of 3 belangrijke hoofdonderdelen te vertellen dan alles in 1 keer als een boodschap lang is. En een mooi voorbeeld wat hij daarbij gaf, hoe dat ook complex kan worden, is dat zoekmachine Bing van Microsoft... Tijdens de tsunami vorig jaar, of tijdens, maar vlak in de nasleep van die tsunami in Japan, een actie heeft gedaan waarbij je dan kon ondersteunen, om de mensen in Japan te steunen, een stukje support. Heel goed bedoeld, maar omdat het net verkeerd ingestoken was en iets te complex qua boodschap, leek het alsof Bing misbruik wilde maken van de hele communicatiegolf die op gang kwam na die tsunami. Dat heeft ontzettend slecht effect gehad op de reputatie van Bing. Ze zijn er ook heel snel mee gestopt. Ze hebben openlijk excuses aangeboden. Dat voorbeeld gaf hij aan. Dus dat backfired. En het 4e is belangrijk, deel met humor. En dat zal niemand onbekend voorkomen. Deel gewoon humor. En denk ook weer even aan punt 1. Waarom mensen zelf ook iets delen. Valuable en vooral entertaining. Als je een bericht deelt, maak het tijdsgebonden. Zorg dat er een soort van urgentie achter zit van... Als je wil dat iets gedeeld wordt, zorg dan dat er een houdbaarheidsdatum heeft, anders gaan mensen dat niet doen. Content laten delen van iedereen, ja, de share, share, share. De sharen is ook pas het begin. Het is daarna een communicatie en een conversatie die je op gang krijgt. En dan vervolgens een hele leuke, die ik ook van andere sprekers heb gehoord, is dat e-mail nog steeds nummer 1 is. Als je echt iets wil bereiken naar een klant toe, dat je echt tot actie wil komen, iemand echt bereiken, dan is e-mail nog steeds de beste manier om dat te doen. Nou, dat lijkt misschien wat controversieel, maar... dit model is door Fundament al een keer ontwikkeld. En wat bedoelen we daar eigenlijk bij? Als je deelt, heb je dat hele ecosysteem met pijlen wat je hier eigenlijk in het midden ziet. Alles wordt gedeeld, Twitter, YouTube, websites, Facebook, fanpages, alles gaat rond. Maar dat is vooral de conversatie die op gang komt. Als je echt
iemand wil bereiken en bijvoorbeeld lid wil worden van een, of, van een abonnement wil verkopen, je wil een product of dienst, je wil een inschrijfformulier, dan gaat dat nog altijd voor 90% via directe e-mails. Dat gaat echt de actie triggeren dat mensen echt hun informatie achterlaten. Arjan, ja. Ik stond daar ook van te kijken en wat eigenlijk de grap is met e-mail, is dat die vooral heel relevant wordt op het moment inderdaad dat men je ook via andere kanalen kent, hè? Ja, ja, ja. En dat komt hier, ga ik één plaatje terug, dat staat hier ook alweer. Vertrouwen is essentieel. Hè? Punt 2 van de tips die Brett ons geeft. Hij zegt, ja, vertrouwen is essentieel. Je deelt dus ook alleen maar iets van een merk wat je vertrouwt en wat positief op je afstraalt en waar je ook een bepaald gevoel mee hebt. Ja. Dat is ook de psychologie van delen. Je moet een gevoel hebben, je hebt een soort relatie. Ken je vroeger van een marketingactie direct naar de conversatie, zit daar dus nu die tussenstap tussen. Eerst vertrouwen hebben, een gevoel erbij hebben en dan ga je daadwerkelijk iets kopen, afnemen of jezelf als ambassadeur opstellen voor een merk. Nou, helemaal waar. Nou, meer leuke onderzoeken tijdens Real Estate Connect. Even wat feiten op een rijtje. We gaan nu door naar mobiel. En wat is mobiel? Dat zijn de smartphones. Maar dat worden ook de tablets. En sommige tablets gedragen zich al als echte computers, maar ze worden wel als echte doelgroep gezien. En beschouwen ze ook even onder de mobiele apparaten. In Amerika zie je al dat de grote websites 30% van het bezoek al mobiel krijgen. We hebben ook een presentatie gezien van Thomas Arnold van Facebook. En die bevestigde dat ook, dat Facebook enorme stijging ziet in het mobiele gebruik van de Facebook website, van de homepage. Een andere man gaf aan in de presentatie, dat was een grote broker, dat hij ziet dat er gewoon 3 keer meer kans is dat een contactformulier wordt ingevuld als er een mobiele connectie is, dan dat het via een reguliere website gaat. Dus 3 keer meer kans. Op zich ook logisch, je bent natuurlijk iets meer gefocust als je mobiel iets opzoekt dan dat je gewoon op het internet misschien aan het surfen bent, maar het is ook goed om dat cijfermatig te zien. Thomas Arnold weer van Facebook gaf ook aan dat mobiel echt top of mind is bij Facebook. Daar kom ik zo nog wel even op terug. En alles gaat tegenwoordig in de cloud. Wat is de cloud? Dat is dat je een server hebt op internet die niet meer bij je thuis staat, waar al je informatie op staat en ongeacht welk apparaat je gebruikt, je kunt altijd bij die informatie. Dat is natuurlijk als privépersoon interessant, maar wat je nu ziet is dat steeds meer professionele partijen alles in de cloud gaan doen. En dat doen ze om een hele eenvoudige reden, geld besparen. Want al die hardware die je maar moet onderhouden, al die informatie die weer handmatig gedeeld moet worden, dat geeft fouten, dat kost geld. En op het moment dat je 1 keer een cloud goed hebt ingericht, bespaart je dat ontzettend veel tijd en geld. En ja, in Amerika gaat het ook nog steeds economisch strak. Hè, zeggen, dat is ook moeilijk. Dus elke euro die je bespaart, levert meteen winst op. En daar zijn ze heel scherp op. En daar komt ook dat welbekende Amerikaanse spreekwoord vandaan. A penny saved is a penny earned. A penny saved is a penny earned. Nou, direct. Ja. All right. Yeah. Come on. Great. Come on, we go. Hey, en dan heb je nog augmented reality, waar ik zo nog wat over vertel. Want, eventjes, waarom is mobiel zo interessant en wat is het gedrag van iemand die mobiel surft ten opzichte van iemand die normaal surft? Even uitgezet, een tijdlijn. Van 8 tot 12 uur 's avonds. Dus 24 uur in de tijd. Wat blijkt is dat surfgedrag, dat zijn de bovenste blauwe blokken, die 3, dat in bepaalde tijdsvensters gewoon plaatsvindt. Nou, dat kan 's ochtends even zijn, als je op je werk bent gekomen, je e-mail checkt. Tussen de middag wordt dat vaak gedaan en 's avonds zit men vaak wat langer online. Dat zijn dus lange blokken waar ook een hoop stuk entertainment in zit, hè, iets minder focus, vandaar dat je 3 keer minder conversie. Maar de onderste stippellijn, zoals het wel lijkt, dat zijn de kleine blokjes wanneer mensen mobiel websites bezoeken. Dus los van het feit dat al 1 op de 3 uren besteed wordt aan mobiel surfen, is het ook nog eens zo dat het meerdere malen per dag bezocht wordt. En dat heeft er ook mee te maken dat het een veel gefocuster webbezoek is. Het gaat dus meer om nieuws, meer om interacties, om updates, korte, felle bezoekjes de hele dag door. Dat vond ik wel een eye-opener. Op zich wel heel logisch, maar om dat ook nog eens een keer zo te zien. Dan weet je ook meteen
hoe mobiel internetgebruik zich verhoudt ten opzichte van gewoon internetgebruik en hoe je daar in je boodschappen, dus met je content, met wat je deelt, op in kunt spelen. Ja, en dat delen, dat kan heel goed via al die cloud tools die er zijn. En eentje die absoluut voorop loopt op dit vlak is Evernote. Hierbij even een screenshot van een Nederlandse pagina. De doelstelling van Evernote is alles 100 jaar onthouden. Het is gewoon your brain extension en die blijft 100 jaar gewoon goed. It's the extension of the meat brain, zoals onze waarde vriend Phil Libben zei. Extension of the meat brain. Ja, en toch even Arjan, ik wil het toch even gezegd hebben. We hebben Phil geïnterviewd en iets wat ik in Nederland niet meemaak, maar wat ik steeds meer merk, hoe connected die Amerikanen zijn. We hadden Phil een mailtje gestuurd van joh, wij zijn daar, jij moet ook spreken en we zouden heel graag een interview met je willen. Nu moet je nagaan, Evernote is een bedrijf met bijna 22 miljoen klanten. Die Phil Libben, wij krijgen gewoon s'avonds, wat was het, ik denk een uur of 10. Ja, hey guys, great that you're reaching out to us. Sure, I'll do an interview with you. En 's ochtends om 8 uur, sterker nog, hij gaf zijn mobiele nummer aan ons, zodat we hem konden sms'en waar we stonden 's ochtends om 8 uur. Ja. Ik bedoel maar, en als ik kijk hoe moeilijk het soms is om hier in Nederland directeuren van kleine, middelgrote of zelfs grote bedrijven, Gasunie of zo, voor de camera te krijgen of een gesprek te krijgen, is dat echt heel anders. Je bent daar echt connected en je staat zo in verbinding met een CEO van een heel groot bedrijf en die staat je ook gewoon netjes te woord. Daar zou een boel mensen een voorbeeld aan kunnen nemen. Nou ja, absoluut. Absoluut. Dus die toegankelijkheid en die snelheid, die zitten daar veel meer in dan hier in Europa. Dat is onmiskenbaar. Precies. Ja. Ja. Hey, als ik even kijk naar Evernote, ik kan me meteen al een heleboel toepassingen hier in Nederland voorstellen. Maar waarbij de meest belangrijke is, als je te maken hebt met een organisatie die zowel een binnendienst als een buitendienst heeft, dat je op deze manier via Evernote al heel makkelijk informatie kunt delen met elkaar, want je kunt via Evernote alles ook doorzetten naar anderen toe. Je maakt daar mooie mapjes van, je hebt boeken bij, je kunt je foto's maken, je kunt salesrapporten erin zetten. Dus commercieel gezien is het heel erg aantrekkelijk en het goede is, de basisversie is gewoon gratis. En je kunt het ook nog upgraden voor een paar dollar per maand. Dat zijn echt hele kleine bedragen waarop je het kunt upgraden, dat je nog meer kunt opslaan. Dus ook commercieel gezien is dit ook een extension van je meatbrain. En dat zie je dan ook weer terug daarin vanuit verschillende sprekers die ook aangeven dat ze dus in de cloud werken, ja, wat ik net al zei, om kosten te besparen. Maar tegelijkertijd houden ze op die manier ook veel meer flexibiliteit. Ze kunnen meteen naar een huis bij een bezichtiging meteen reageren, meteen bezichtigingsverslagen delen. Ze kunnen foto's maken, ze kunnen op weg naar een huis voor de ene bezichtiging al een lead binnenkrijgen van een andere partij die ook wil bezichtigen. Misschien hetzelfde huis of een ander huis. Dat gaat echt heel erg dynamisch. En dan is het helemaal niet zo dat die real estate markt in Amerika zo verschrikkelijk goed gaat. Maar wat ze wel goed begrepen hebben is dat elke kans die je krijgt, dat je die ook moet aangrijpen. En dat dan de techniek ondersteunend moet zijn. Dat je dus niet meer beperkt moet zijn van ik moet eerst naar kantoor om dit te doen of dat te halen of dat te printen. Gewoon alles in de cloud. Dus dat zou ook zeker mijn advies zijn voor welke commerciële partij ook in Nederland. Ga zo snel mogelijk over op de cloud. Ja, volgende stap is iemand waar we echt trots op waren toen wij daar aanwezig waren. Dat is Claire Boonstra van Layer. Claire was een van de keynote speakers daar en die heeft de hele zaal op de kop gekregen. Iedereen vond het echt geweldig. Layer in Nederland misschien wel bekend van de Funda-app, dat je met je mobieltje rond kunt kijken en dan huizen kan bekijken. Dat was daar nog niet zo bekend, dus dat was het eerste wat ze te vertellen had. Maar wat Claire heel erg goed deed, was dat ook meteen laten zien. Hè, dat je meteen rond kon kijken. Ik zag op een gegeven moment in die zaal om me heen allemaal mensen mobieltjes rondzwaaien, rondkijken. Dat ging echt geweldig. Maar wat het nieuwste wat zij introduceerde is dit. Je ziet hier een logo van een mobieltje. Het gaat hier om augmented reality. Wat Layer nu aan het doen is echt ontzettend cool.
Dat is namelijk dat je over bestaande magazines, maar ook uitingen, dus in de fysieke wereld, een laag kunt zetten, een digitale laag. En die digitale laag dat die er is, die is te herkennen dan aan dit logo. En dit is de volgende stap, vind ik zelf, van een QR-code. Want een QR-code is natuurlijk alleen maar een hyperlink in een plaatje. Maar je krijgt echt een layer over een pagina heen. En een proef is er al gedaan met het Linda magazine. En dat Linda magazine, daar stonden dan diverse plaatjes in, gewoon herkend door Layer. Die zegt, als je je camera eroverheen houdt, herkent hij bijvoorbeeld de opzet van een pagina. En die weet dan precies, hier moet ik een filmpje overheen zetten, hier moet ik een hyperlink zetten, daar moet ik een digitale foto neerzetten. Dat wordt helemaal herkend. Dus dat is veel verder dan alleen maar naar een website versie toe gaan. En voor die 60% die onze video's nog niet gezien heeft, ik zou zeggen, als je straks een link krijgt, ga zeker even naar die video kijken. En dan leggen we Claire het uitgebreid uit en laat het zien met een voorbeeld van een woningmagazine. Waarbij er dus dan videopresentaties en links over het woningmagazine heen komen door je mobiel. Dus een soort lens waarmee je dan kunt kijken. Ja. Dus Ayan, als ik het samenvat, dat betekent dat de pagina opmaak, in feite de PDF, dat kunnen ze bij Layer inlezen. Op het moment dat mijn camera die pagina ziet, dan wordt er kort even verbinding gemaakt met de computers van Layer. En dan zeggen ze van, hey Layer, ken jij dit beeld? En dan zegt Layer, ja, dat ken ik wel. En dan zegt hij dus van, en doe deze knoppen eroverheen. Dus dan eigenlijk krijg je bijna een soort transparante website over die afbeelding heen. Waardoor je meteen ook weer op dingen kunt klikken. Dus als gebruiker kun je dan een keuze maken van, hey, ik wil of meteen contact opnemen, of laat me een videootje zien, of zoals het binnenkort ter beschikking komt, ik wil meteen liken, dus de connectie met Facebook. Ik denk dat dit, dit gaat nog veel stof doen opwaaien, want ineens worden de mogelijkheden ongekend. Ja, dit is echt de digitale wereld in de echte wereld. Ik verwijs zelf ook heel vaak met de nieuwe mogelijkheden naar zo'n film die ik ooit jaren geleden heb gezien. Minority Report met Tom Cruise. Dan heb je van die billboards waar Tom Cruise langs loopt. En die praten gewoon met hem. Nou ja, dit is al een eerste stap in die richting. Waarom is dit commercieel interessant? In eerste plaats heb je gewoon een onderscheidende advertentie. Een beetje iets extra's waar je wat mee kan. Maar je kan ook meteen je media kwijt op het moment dat mensen aan het lezen zijn. Magazines worden nog steeds goed gelezen en nou, dit zou de volgende stap kunnen zijn. Het goede nieuws is, en het fijne waar we ook heel trots op zijn, is dat Radius en Fundament launching partner zijn voor Layer om dit ook in Nederland te mogen uitrollen. Dus wij zijn nu hard bezig allerlei concepten te bedenken voor onze klanten om hiermee aan de slag te kunnen en daar ook echt een voordeel mee te doen. Dus wordt vervolgd. Daar gaan we vanuit. En ik zie al de eerste vragen ten aanzien van Layer komen. Maar Ayan, let's rock and roll, want we hebben nog maar een paar minuten. Ik ben bijna klaar. Hartstikke mooi. Let's go. Ik ben bijna klaar. Let's go, daar gaan we. Ja, Facebook gaf ook al aan tijdens die conventie van mobile is top of mind. En dat zien we nu ook nog weer eens met dit bericht hier in Nederland. Facebook komt voor de beursgang nog met mobiele advertenties. Ja, steeds meer mensen Facebooken mobiel. Facebook zelf zoekt natuurlijk naar een commercieel model. En advertenties komen straks ook in de timeline. Nu heb je nog dat je advertenties niet kwijt kunt. Hè. De campagnes die weer als Radius draaien, die gaan gewoon op de gewone websites, maar nog niet op mobiel. Straks komen ze ook in de timeline. En dan wel op een manier dat het acceptabel is. En dan bedoel ik mee dat niet iedereen de advertenties krijgt. Maar ben je bijvoorbeeld fan van een bedrijf? Of ben je daarop getarget? Of ben je ergens in de buurt? Want met mobiel komt natuurlijk ook een GPS-locatie kwijt. Bij kun je dan advertenties tonen. Daar zijn we nu ook bij Radius hard mee bezig en je ziet dat Facebook dat gezien heeft. Dus ook voor al die commerciële partijen die nu luisteren, straks zijn er genoeg mogelijkheden om mobiel te kunnen adverteren via Facebook. Maar nogmaals, ook die regels van meneer Brian Brett, het moet wel leuk en acceptabel zijn en vertrouwd worden. Dus niet zo het idee dat je weer gaat spammen. Ik zeg vastgoed moet gewoon weer leuk worden. En volgens mij als je dat leuk maakt, dan gaan mensen het ook weer leuk vinden. En dan komt er weer vertrouwen in de markt. En dan gaan we als een dolle tweede helft van het jaar met z'n allen huizen kopen. Ik hoop het. Ja. Dus ja, dat is even mijn deel. Waarvan ik dus denk dat deze vijf punten die nu in het scherm staan, zeker dit jaar belangrijk worden hier in Nederland. En
Laat maar gewoon doorgaan naar de vragen, lijkt me leuk. Oké, nou. Wij zijn even heel benieuwd. We hebben nu veel gehad over hyperlocal, hypersocial storytelling voor de huizenbranche. Wat vinden jullie ervan? Gaat het dat worden? Doen jullie dat al? Of zeggen jullie van joh, dat heeft helemaal geen betrekking op de huizenbranche? Wij zijn even heel benieuwd. 18%, 17% doet het al. That's nice to know. Wauw. Ja, jij ziet niet wat ik zie, Arjan. Nee. Vertel. Ja, nog heel even. Hou me niet meer. Ja, joh, ik zie dat bij The Voice of Holland. Ik heb daarvan geleerd hoe ze dat doen, hè? Ah, ja. Cool. Eens even kijken. We hebben nu 75% van jullie die heeft gestemd. Bijna 60% gaat zich er meer in verdiepen. Ik kan je het je aanraden, want het is gewoon ook ontzettend leuk. Ik leer er in ieder geval veel van, want ik moet het ook maar overal opzoeken. Er bestaan nog geen boeken over. En 16% doet het al. Dat vind ik toch tof. En 0% geeft aan dat het geen betrekking heeft op de huizenbranche. Dat stemt hoopvol. 80% heeft gestemd. Ik gooi hem even dicht en even naar de volgende en laatste vraag. Wat gaat u nu doen naar aanleiding van dit webinar? Nog niets concreets. De plannen voor 2012 aanvullen. Of als we u kunnen helpen, dat doen wij graag. Ja, wij delen graag. Ja, ik doe niks anders dan delen, joh. Ik ben daar de hele dag mee bezig. En wauw, we zitten strak op schema, meneer Terpstra. We hebben precies nog een kwartiertje om alle vragen te doen. Fantastisch. Dat is mooi. Ja, en dat is ook eigenlijk het meest leuke. Ik heb al een aantal leuke vragen voorbij zien komen. Eens even kijken. Dan moet ik helemaal naar boven gaan, want er zijn behoorlijk wat vragen gesteld. Oh, dat kan ik nu alvast vertellen. Een vraag die we altijd terugkrijgen. Hoeveel mensen doen er mee? Nou, dat zijn er vandaag. Even kijken. Zijn er 77 geweest in totaal. Waarbij er... Oh nee, sorry. 81 zijn er uiteindelijk geweest. 11 van u hebben vroegtijdig afgehaakt. De koffie was waarschijnlijk op. Dus daar zijn we heel blij mee. Eens even kijken. Ah, even eentje. Ik gooi even de poll dicht. Ja, 80% close. Leuk dat er ook reacties plaatsvonden. Onder andere Jacqueline van der Pas. Leuk dat je gereageerd hebt. En maar die is al veel aan het doen met Etsy. Je bent een groot fan. Ja, hoe cool is dat? Ja. Kregen een paar leuke opmerkingen en vragen van Klaus van Mierlo. Hartstikke bedankt Klaus. Eens even kijken, hij is ook vooral bezig met onder andere Pinterest. En eens even kijken, ik zag een dingetje voorbij komen. Ja, wat Klaus zegt is als makelaar woningfoto's op Pinterest zetten heeft weinig zin. Concentreer je op de omgeving. Wat is er te doen? Parken, natuur, monumenten, etc. Locatie 3 keer. Als de foto's aanspreken, gaat men via de link vanzelf naar de site en zien dan de foto's van het woningaanbod. Ja, Klaus, ik ben het daar helemaal mee eens. Het gaat er vooral om wat gebeurt er buiten de vier muren. Ik zie dat je via www.nikla-casas.com meer daarover kan leren. Wij zullen deze link ook doorzetten naar iedereen als follow-up van de webinar. Klaus, hartstikke bedankt. Erik van Zegeren.
Eens even kijken, er wordt gesproken over het delen van content. Als je kennis deelt, zorgt dat over het algemeen ook dat mensen bereid zijn iets voor jou te doen of met jou te doen. Erik, ben ik het helemaal mee eens. Goede opmerking. Eens even kijken. Annette Pasveer, is de timeline over surfgedrag voor de Nederlandse markt of de USA? Arjan, de timeline qua die mobiele dingen waren dat, geloof ik. Ja, dat is hoe het in de Verenigde Staten is. Daar is het mobiele gebruik ook iets verder dan in Nederland. Funda gaf zelf aan dat mobiele gebruik ongeveer 17% is. Nou, dat is waar Amerika ongeveer een jaar geleden op zat. Maar ik durf de voorspelling wel aan dat dit ook het gedrag is wat Nederlanders doen. Kijk maar om je heen, kijk maar hoe je het zelf doet. Als het nu niet zo is, is het hoe het dit jaar gaat worden. Geloof ik ook wel. En ik denk dat Nederland misschien zelfs nog meer is, omdat de penetratie van en smartphones en breedband internet in Nederland veel hoger ligt dan in de VS. Ik heb hier nog wat leuke opmerkingen over Layer. Emiel ten Hoorn. Layer moet je inspanningen leveren, terwijl het bedrijf geen verdienmodel heeft. Wat we hebben begrepen, Emiel, is dat de verbeteringen die de komende tijd bij Layer doorgevoerd worden, dusdanig zullen zijn dat het een zeer gebruiksvriendelijke applicatie wordt. En middels onder andere die advertentielayers, zoals wij ze noemen, denkt Layer daar echt wel een verdienmodel mee te hebben. Ook hebben we gemerkt, gezien de reacties die er in Amerika zijn, dat deze nieuwe vorm van adverteren ongelooflijk veel aandacht trok. En ik heb ook begrepen dat de eerste contracten in Amerika gesloten zijn. Dus volgens mij gaat dat redelijk snel. En sowieso, we zijn daar ook de jongens van floorplanner.com, gewoon een Rotterdams bedrijf, tegengekomen. Ook die gasten hebben wereldwijd miljoenen klanten, terwijl de Nederlanders nog relatief klein zijn. Dus er wordt heel veel gedaan en ook buiten Nederland zijn Nederlandse bedrijven heel populair. Ik zie hier een leuke. Is er op het congres ook gesproken over het belang voor de buurt door buurtbewoners in te schakelen als ambassadeurs via hun sociale media? Vertrouwd en leuk bij een te verkopen woningproject in de buurt. Foppe ten Broek, hartstikke bedankt voor die vraag, Foppe. Arjan, heb jij daar iets intelligent over te zeggen? Nou, wel iets. Ik weet niet of het intelligent is. Maar Jeff Jarvis, de auteur van het boek van What Would Google Do, die riep ook echt nog makelaars op om de katalysator in de buurt te zijn voor het delen van hyperlocal informatie. En daarbij zei hij van ja, heel duidelijk, het zijn vooral de buurtbewoners die dan die community ook gaan vormen. Maar daar kun je zelf als makelaar in dit geval een leiderschapsrol in hebben. Maar zonder die community daar ook bij betrokken te krijgen, is er ook eigenlijk niet echt een gemeenschap online. Het is echt een combinatie van allerlei mensen. En dat werd door meerdere sprekers ook bevestigd. Ook in de kleine workshops die we buiten de keynote speakers hebben gevolgd. Het gaat allemaal over engagement. Hoe krijg je mensen mee? En dat doe je dus alleen maar weer door ze ook te prikkelen. En ze zelf ook een podium te geven om hun kennis en hun informatie te delen. Dus absoluut waar dat het is essentieel om die ambassadeurs te activeren om echt een goede hyperlocal community te hebben. Klopt. En ook dat hyperlocal, want dan krijg je wat vragen van onder andere van Martin Switzer. Bedankt voor je opmerking. Het is leuk allemaal, maar hoe nemen we de klant mee met al die nieuwe sites? Enige tips. Hoe neem je al die mensen mee? Dat is inderdaad een goede vraag en ook een moeilijke vraag in de zin van wat is je strategie? Kijk, wat Matthew Shadbolt zei is, wij zijn gaan kijken en we zijn gaan experimenteren. En we hebben gezegd van we pakken gewoon de meest veelbelovende sociale kanalen en daar gaan we gewoon voor en we zien wel wat er gebeurt. Het probleem is, en ik heb dat ook, ik herken dat ook bij mezelf, van Pinterest, ik vind het wel leuk, maar ik geloof niet dat er veel mensen echt op zitten. Maar dan spiegel ik het aan mezelf af. En als je echt gaat kijken, dan blijkt dat er veel meer mensen op bijvoorbeeld zo'n Pinterest zitten
dan dat je in eerste instantie vermoedt. Dus vandaar ook ons advies van joh, ga gewoon op die verschillende kanalen, zet die doelbewust in. Misschien moet je er ook over denken om die corporate in te zetten in plaats van per project. Maar gebruik die kanalen. Er zijn voor Foursquare, voor YouTube, voor Twitter, voor Facebook en nog een groot aantal zijn er aggregation software zoals Hootsuite of TweetDeck, waarbij je dat allemaal in één punt op één punt naar binnen kunt laten komen en ook weer allemaal via dat punt kunt sturen. Dus ja, je moet zijn waar jouw doelgroep is. En waar jouw doelgroep is, dat bepaalt niet jij, maar dat bepaalt die doelgroep zelf. Dus ik kan niks anders adviseren van maak gebruik van zoveel mogelijk sociale kanalen op een, ja, op een slimme manier. Ik weet niet, heb jij er nog wat aan toe te voegen, Arjan? Ja. Je moet ook vooral doen waar je zelf lol aan hebt. Dat is heel erg belangrijk. Als je alleen maar allerlei media opduikt omdat het corporate moet en daar heel erg corporate en plichtmatig aanwezig bent, dan dat gebrek aan passie, dat zien mensen en dan krijg je echt nooit de dynamiek op gang die je echt nodig hebt en die je zou willen. Dus doe ook vooral de dingen die je leuk vindt. Er is heel veel te doen en je moet ook zeker experimenteren. En van de vier dingen is er dan net die ene succesvol, maar die moet je wel zien te vinden, maar vind het vooral leuk. En wat Brian Brett nog eens zei, be valuable and entertaining. Als je dat ook vooral doet, dan komt de rest wel vanzelf. Dus maak je daar ook niet te druk om, maar vind het vooral leuk. Daar kan ik het helemaal mee eens zijn. Ja, hier komt er net één binnen. Ik moet hem even doorlezen, want ja, dit is live, zeg maar. Erik Vink, binnenkort is er weer een Real Estate Connect in San Francisco. Is dat hetzelfde of wellicht de moeite waard om naartoe te gaan? Erik, het is absoluut de moeite waard om naartoe te gaan. Het is niet hetzelfde als in New York. San Francisco is veel meer technology-based. Dus ik hoop persoonlijk dat ik weer uitgenodigd word om daar te spreken, want dan heb ik een goed excuus om daar naartoe te gaan. Maar als je de kans hebt, Erik, zeker naartoe gaan. Annette Pasveer heeft een vraag eigenlijk aan iedereen die op dit moment nog aan het luisteren is. Ik ben wel benieuwd naar de voorbeelden van deelnemers die al hyperlocal bezig zijn. Als iedereen die al hyperlocal bezig is, ons daar graag even een kort berichtje via de questions chat wil doen toekomen, dan verwerken we die en die delen we weer met iedereen die geluisterd heeft vandaag. Eens even kijken. Nu komen er wel een heleboel. Foppert en Broek wil ook delen. Via kiezuwburen.nl. Ah, Martin Zwitsaar. Forum Vastgoed is dat, geloof ik. We zijn ook in deze nieuwe media nog steeds aan het zenden in plaats van ontvangen. Hoe kunnen we deze tools inzetten om echt te luisteren naar de klant? Dat is moeilijk, maar om echt te luisteren naar de klant zal de klant je moeten vertrouwen. En wat Arjan presenteerde over de psychologie van het delen, ik denk dat daar een belangrijke sleutel in ligt om mensen te laten gaan reageren. En voor de rest is het ja, gewoon stomweg durf te vragen. Vraag de mensen hoe je ze kunt helpen. Dus en via de sociale kanalen, maar ook via de mailings. Als je een klantendatabase hebt van mensen die geïnteresseerd zijn in een bepaald project, mail ze. En juist door die mail, hou hun interesse vast bij het project. En stel ook in die mailings altijd een vraag van, joh, hoe kan ik je helpen? En laat ook zien dat andere vragen beantwoord worden. Dat is het beste advies dat ik je kan geven, Martin. Boris, ja. Even de aanvullend erop. Van echt de meest onderschatte manier om echt waardevol op sociale netwerken bezig te zijn, is gewoon op zoek gaan naar vragen waar jij de antwoord op hebt. Je hoeft inderdaad niet alleen maar te zenden. Ga gewoon op zoek naar vragen waar jij waarde kan toevoegen bij het antwoord. En er wordt zoveel gevraagd, zoveel gediscussieerd. Je kunt er makkelijk op googlen, je kunt er op Facebook makkelijk op zoeken. Begin met het geven van antwoorden en waarde toevoegen. Dat is eigenlijk de snelste weg die je kunt maken. Alright. Ik heb nog een, vind ik wel interessant, Jorien Batterink, dank voor je vraag. Engagement start met een tijdsinspanning van je organisatie, je mensen dus. Ik denk een aanzienlijke inspanning, denk aan monitoren van discussies en continu communiceren. Is dat ook onderschreven op het congres?
Ik zit even af te vragen. We hebben het hier tijdens een training vastgoed en social media die we een tijdje geleden hebben gegeven in Amsterdam, waar Matthew Shadbolt ook sprak. Zij het via een live videoverbinding. De Corcoran Groep, en we zullen ook de linkjes meesturen van al die sociale kanalen die ze bemannen. Die hebben maar 2 man die, geloof ik, een uur of 1,5 uur per dag met die sociale kanalen bezig zijn. En daarmee bedienen ze bijna 40.000 mensen op Facebook. Ik geloof 14.000 via Foursquare. Maar dat klopt toch, Arjan? Het was iets van, het was echt belachelijk weinig hoeveel ze ermee bezig waren. Ja. Nee, daar hebben we toevallig ook nog met hem over gehad. Hè. Maar het is maar een uurtje, 2 uurtjes per dag wat hij doet met die 2 FTE's. Maar wat hij daarnaast wel doet, is gewoon heel erg in de cloud werken. Hè. Dus als hij andere dingen aan het doen is, kan hij wel op vragen antwoorden. Kan hij meteen bij de informatie. Dus het is ook iets wat helemaal geïntegreerd is in zijn manier van werken en in zijn dagindeling. Maar echt het opzetten en het onderhouden en het zoeken van leuke weetjes en het delen ervan. Ja, uur, 2 uurtjes per dag, meer niet. Voor zo'n gigantische schare fans als hij heeft. Dat is echt bijzonder. Ja. Dus, het is 1 uur. Ik moet vertrekken, want mijn dochterlief gaat zo meteen afzwemmen voor haar B of C. Heb ik weer, weet ik het niet. Maar goed, ik ga in ieder geval wel zorgen dat ik in het zwembad ben. Ik wil iedereen ontzettend bedanken die de tijd heeft genomen om naar ons te luisteren. Iedereen die heeft gereageerd, heel erg bedankt, want dat is het meest leuke. Daar doen we het ook voor. Ik hoop dat we iets voor jullie hebben kunnen betekenen. We gaan 1 keer per maand volgt er een webinar. Als je suggesties hebt in het kader van Durf te Vragen, vertel ons waar je het begin maart over zou willen hebben met ons. En wij kunnen gaan kijken of we daar een presentatie van kunnen maken. Ik heb zo'n donkerbruin vermoeden dat we in ieder geval heel binnenkort, en dat zou wel eens begin maart kunnen zijn, dat we e-mailmarketing gaan behandelen. En ik wens iedereen nog een prettige dag. Ik hoop binnenkort dat alle aandacht naar het noorden gericht is in verband met een of andere schaatstocht. Voor nu de groeten en tot de volgende keer. Hartstikke bedankt. Tot ziens en tot de volgende keer. Hoi hoi. Hoi.